Bij ons in de studio is Willy de Groot. Goeiemiddag. Goeiemiddag. Je bent beleidsmeewerker onderwijs, vast wel en wat is Friesland als dansenmodel, als ik het goed begrepen heb. Klopt. Ja, en je kan ons dus wat meer vertellen over die cyberagents, die internetpolities die het zocht worden. Want wat zie je hem nou eens? Ja, we zien eigenlijk naar internetpolities, maar dat doen we heel leegdrempelig. En we zien dus heel vooral bij de baan. We hebben misschien net direct van verwacht je. Maar Hackshield is een programma dat de gemeente uitrolt voor alle banen op een basisschool. En misschien ook wel in het voortgezet onderwijs. Want daar gaan ze natuurlijk hier gaan ze erheen. En van 0 tot van 8 tot 12 jaar binnen baan die aan een programma meedoen kennen, Hackshield. En het programma houdt eigenlijk in dat we baan opleiden, of dat baan een opleiding krijgen in wat je op internet, want cyber dat staat eigenlijk voor internet, wat je op internet zien komen kennen en ik wat voor skeer daar aanbracht worden kan en wat voor gevaren die banden net alleen nog rennen, maar wij als volwassenen. Ja, maar want als je het houdt, die in op een zo'n meisje die dan het slachtoffer worden wil van gevaarlijke dingen op internet, is dat dan inclusief ban? Ja, dat is inclusief ban en dat bedrag wat er maar moeite is, dat zou gaan om nou in onze regio, wat is Friesland, gauw om 1,1 miljoen euro, waarin mensen dus keer gaan aan ja, zeg maar de criminaliteit die ter plak vindt. En daar is Beppe soms het slachtoffer van. Daar kan hij de mem het slachtoffer van wezen. En daar kan Ben ik het slachtoffer van wezen. En dan denk je van ja, Ben van 8 tot 12 jaar, wat voor gevaren in die. Nou, eigenlijk schrikt ervan als het jest van de politie wat er al speelt in deze leeftijd. En wij vinden het dus in die zin vinden we het als gemeente belangrijk dat we mij dit spultje, want het is eigenlijk eens een spultje waarin ben dus iets leren en alertheid opkweekt wordt voor de gevaren die er in internet zitten. En wij vinden het belangrijk om daarin te investeren, want ja, wat de jeugd had de toekomst, zeggen we wel eens. Maar moet ik eerlijk wezen, wij vinden soms dat ouders, dat volwassenen, ik wil eens futjoggen en denken van, nou ja, uw baan weet dat wel. Maar soms weet ze zelf net wat voor gevaren als er sloepende weers aanwezig is. En wij hebben het dan biekelijk zoer? Nou, je kan je voorstellen dat als je denkt dat je aan het praten bent met een leeftijdsgenoot, dat je bepaalde gesprekken heel anders interpreteren zullen. Als je weet dat aan de andere kant van die lijn, die je dus net zien kennen, een volwassen man of vrouw zit, die het bijna op gedachten brengen wil. Toch bijvoorbeeld iets te verkeerpje wat je net verkeerpje maaien. Toch bijvoorbeeld dat ik in meerdere maten waarom kom, dat ben broekt worden, of de rekening van ben broekt wordt als een soort jildezel, zo nemen ze dat. Hè? Dan wordt er ijs crimineel jild op die rekken stelt en dan wordt het zijn zijn, dat helpt weer dan gelijk weer aan, maar ik ga even die rekening nodig. En zonder dat ze dan erg in haast, maar voor mij die mij weten, wist dan eigenlijk Safir, dat de komende 3 jaar, als ze erachter komen, net meer een bankrekening hier op je kerst. Ja. En dan ben je jong en dan heb je nog net het idee dat je wat fout in hebt. Want je gaat in helpen, dat is het perspectief. En tegelijk ben je eigenlijk al op het criminele pad. En dan mij dit speeltje, dan willen de bendes eigenlijk zo'n internetpolitie. En dan leren ze dit soort gevaren dus herkennen? Ja. En het is, dat vind ik zelf het mooie van dit spul. Want dus bij een spultje denken we aan band die achter een computer zitten en achter een telefoon zitten. En dat spul speel je. En daar ik net bij komen. Maar het aardige van dit spultje is dat er vragen binnen die staan in orde stellen mast.
Of dat is die Paak en Beppe daar is bij beloekst over wat die vinden of wat misschien wel een gevaar is. Dus als men dit spul meedogen en dat wordt initieerd vanuit Squallen, want bij alle Squallen hebben we dit programma langsgebracht. En Squallen zijn erg enthousiast en we met name enthousiast door dit onderdeel. Want het gebeurt al te vaak dat er op Squallen wat deadline wordt. En dat die band dan dingen leren moeten en gevaren ergens van inzien kennen. Maar daarmee haast nog net dat het gezin waar het band uitkomt, daarmee haast hij nog net te pakken. En uitrekkend dit spultje speelt erop in, terug ouders erbij te beloeken en volwassenen bij dat spultje wat band speel je te beloeken. Maar terug die ben ik extra punten hel je kennen. Nou, dan kom je. Ze krijgen een beliening als ze mij een Paak en Beppe Heideman praten. Ja. Want op die manier worden dus inderdaad Heideman, Paak en Beppe ik meenom in dit verhaal. En leren die ik meer, maar het wordt ook een peteer aan tafel. Het wordt ook een peteer en tegelijk dat die cyberagents die beperken zich dan net tot het spultje, maar ik in het netwerk waarbij aan zitten. En daar wil die baan, het is bots in de wies. Het is ik net zo dat ze er uren en dagen achter zitten. Dus daar verzucht dat spultje ik in. Dat is nou en dan ik even in beweging komen en even actief worden. Maar uiteindelijk haal je die baan punten. En als ze zich aanmelden op een site van de gemeente en ze jou daar hun e-mailadres op, dan wil ik volgt hoeveel punten ze helden. En de gemeenten die stellen dan een prijsje beschikbaar. En nou, uiteindelijk de eerste ronde van die prijzen hebben we in december waarschijnlijk. En maar daarna geef ik je van, wat ben nou wat ben de sterren van dit spultje? En die krijgen daar ik nog een naaste belening, krijgen daar ik nog een rol in. En die rol die het dan te krijgen met hun talent. Want je ontdek ik dat die band op dit moment talent heeft. En dus in die zin denk ik, is het een mes wat aan meerdere kanten snijdt. En dat is ook belangrijk, want deze cijfers sinds 2020 is het haast een verdubbeling van dit soort criminaliteit. Die internetcriminaliteit, ja. En dat houdt net samen op. Nee, en dit speeltje moet er dus bij helpen. En als nou masters of juffen of ouders dit jaren en ze denken van, ik wil graag dat mijn band of mijn squallen hier ook om mij doet, waar kunnen ze dan terug? Nou, ik weet, er zijn in totaal 200 gemeenten die mij doen. In deze regio, gemeente wat eerst het alle programma's bij de squallen langsbracht. Dat het de gemeente Dantemediel ik dien. En dus op squallen voor de groepen 6 en 8 is dit beschikbaar. Er zitten brieven bij en flyers. En die brieven die had de burgemeester schreeuwen aan de ouders van deze band. Om zich daarvoor te enthousiasmeren, maar om ze voor te lichten en in te lichten hoe dat we dit doen. Dus het is beschikbaar. Hè? Ja. En als er nog bij binnen die net iets krijgen had, dan kan ze altijd bij een juf of meester vragen van, hebben wij dat materiaal ik krijgen? Maar ik weet dat de meeste squallen zijn van, dit vinden we een mooi programma. Daar kennen we wat mee. Het past ik goed in onze lessen. Hè, want squallen ben ik min of meer verplicht om hier aandacht aan te jan. En maar die extra component van alles doe ik mij en die worden in het verhaal meegenomen. Lijkt het mij dat het heel aantrekkelijk is en dat squallen ik over het algemeen enthousiast ben om mij te doen. Nou, laten we hopen dat het ook dan uiteindelijk het liet dat er minder mensen slachtoffer worden van internetcriminaliteit. Tegen dank wil ik de Groot voor de taljachting op de cyberagents. En laten we hopen dat Brutte mensen er baat bij hebben. Dank u wel.